Hoi, leuk dat je luistert of misschien wel kijkt naar Laura Leest. Ik lees je de meest spannende, de mooiste of misschien wel de vreemdste verhalen voor uit mijn boek. En sommige van deze verhalen zijn al jaren oud en het origineel kan dan ook iets anders zijn dan de versie die je nu kent. Je kunt naar me luisteren via het Vertical Features Spotify kanaal en je kan me ook zien voorlezen op het YouTube kanaal. We beginnen vandaag met Sneeuwwitje. Er was eens, midden in een ijskoude winter, een koningin. Ze zat bij het raam van haar paleis, dat van donker ebbenhout was gemaakt. Buiten dwarrelden de sneeuwvlokken omlaag als zachte veertjes. Terwijl de koningin aan het naaien was, keek ze dromerig naar buiten. Plotseling prikte ze per ongeluk in haar vinger met de naald. 3 kleine druppeltjes bloed vielen in de witte sneeuw. De rode kleur viel meteen op tegen het heldere wit. De koningin dacht bij zichzelf: ach, had ik nu maar een kindje met een huid zo wit als sneeuw, lippen zo rood als dit bloed en haar zo zwart als ebbenhout. En het was alsof deze wens door de wind werd meegenomen en bij haar werd vervuld. Want niet lang daarna kreeg ze een dochtertje. Het meisje had een opvallend bleke huid, donkerzwarte haren en rode lippen. Daarom noemde de koningin haar Sneeuwwitje. Jammer genoeg overleed de koningin kort na de geboorte van haar kind en zo bleef Sneeuwwitje alleen achter met haar vader, de koning. Na verloop van tijd hertrouwde de koning met een nieuwe vrouw. Ze was heel mooi om te zien, maar ook ontzettend trots. Meer dan wat dan ook hield ze ervan om zichzelf te bewonderen. Bovendien beheerste ze duistere krachten. Ze kende geheime toverspreuken en maakte gebruik van een bijzondere spiegel. Iedere ochtend ging de koningin voor de spiegel staan. En op een vast moment van de dag sprak ze: spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste van het land? En altijd antwoordde de spiegel trouw: u, o koningin, u bent de allermooiste van het land. Steeds opnieuw was de koningin tevreden als ze dit hoorde. Ze kon er niet tegen als er ook maar iemand mooier zou zijn dan zij. En ze koesterde haar eigen schoonheid met hart en ziel. Ondertussen groeide Sneeuwwitje op tot een vrolijk, vriendelijk meisje. Ze werd met de dag mooier. Haar haren glansden gitzwart, haar lippen hadden een diepe rode kleur en haar huid was zo blank dat het bijna licht leek te geven. Haar lieve karakter en stralende verschijning vielen iedereen op. En toen Sneeuwwitje 7 jaar oud was, was ze zelfs mooier geworden dan de stiefkoningin. Op een ochtend stond de koningin zoals gebruikelijk voor haar spiegel. Met haar gebruikelijke hooghartigheid sprak ze: spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste van het land? Maar deze keer gaf de spiegel een heel ander antwoord. Hij sprak met heldere stem: o koningin, heel mooi bent u, maar Sneeuwwitje is 1000-maal mooier nu. Toen de koningin deze woorden hoorde, kromp haar hart ineen van jaloezie en kwaadheid. Ze wist niet waar ze het zoeken moest. Ze werd groen en geel van woede en ze voelde een diepe, diepe haat opkomen. Vanaf dat moment was ze vastbesloten om Sneeuwwitje uit de weg te ruimen. Want ze kon niet verdragen dat er iemand mooier was dan zij. En in alle stilte bedacht de koningin een verschrikkelijk plan. Ze liet de koninklijke jager bij zich komen. Een man die trouw was aan de koning en normaal het wild voor de koninklijke feesten schoot. Ze zei tegen hem: neem mijn stiefdochter mee naar het bos. En daar moet je haar doden. Breng als bewijs haar longen en lever voor me mee, zodat ik zeker weet dat je het hebt gedaan. De jager, die niet anders kon dan de koningin gehoorzamen, leidde Sneeuwwitje onder een voorwendsel mee het bos in. Sneeuwwitje, vol vertrouwen en met haar onschuldige hart, ging met hem mee. Eenmaal in de bossen aangekomen, trok hij met bevende handen zijn mes. Maar toen hij Sneeuwwitje aankeek, haar lieve gezicht, haar angstige ogen, kon hij het niet over zijn hart verkrijgen om haar te doden. Het arme meisje begon te snikken en ze smeekte hem: alstublieft, meneer de jager, spaar mijn leven. Ik zal ver weg vluchten, zo diep het bos in dat niemand mij ooit nog zal vinden. Ik zal nooit meer naar het kasteel terugkeren.
En de jager voelde hoe de tranen in zijn eigen ogen opwelden. Hoe kon hij dit lieve kind kwaad doen? Hij stak zijn mes weg en zei: ga dan. Ga zo ver je kunt. En ik hoop dat de wilde dieren je met rust laten, want ik kan je niet doden. Dankbaar rende Sneeuwwitje het bos in. Verder en verder, tot ze achter haar alleen nog maar hoge bomen en donkere schaduwen zag. En de jager, die bleef met kloppend hart achter. Hij hoopte dat Sneeuwwitje een manier zou vinden om te overleven. Hij zag vlakbij een jong wild zwijn. En om de koningin voor de gek te houden, schoot hij het dier en nam hij zijn longen en lever mee. Deze organen bracht hij naar de koningin, die natuurlijk niet wist dat ze werd bedrogen. Ze liet haar kok de longen en de lever in zout water koken en at ze op, overtuigd dat het die van Sneeuwwitje waren. Sneeuwwitje zwierf ondertussen heel alleen door het bos. En ze was doodsbang. Ze hoorde geritsel tussen de bomen en gekraak van takken. Soms rende er een hert of een ander dier voorbij. Maar geen enkel dier deed haar iets. Het was een beetje alsof ze aanvoelde dat ze onschuldig was en bang was. Sneeuwwitje bleef maar lopen tot haar voeten pijn deden. En uiteindelijk werd het avond en begon het te schemeren. En net op het moment dat ze het niet meer uit kon houden van vermoeidheid, zag ze tussen de bomen door een klein huisje. Het zag er heel eenvoudig uit, maar ook heel netjes. Hoopvol klopte ze op de deur. En er kwam geen antwoord. Dus opende ze voorzichtig de deur en stapte ze naar binnen. De meubels waren er klein, bijna alsof ze bestemd waren voor kinderen. Er stond een klein tafeltje met erop 7 bordjes, 7 kleine bekertjes en bestek in 7-voud. Aan de wand stonden 7 kleine bedjes met spierwit beddengoed. Sneeuwwitje voelde hoe de honger in haar maag knorde. En ze nam van elk bordje een klein hapje groente en een klein stukje brood. En uit elk bekertje nam ze een klein slokje wijn. Ze wilde immers niet alles opeten van 1 persoon. Daarna was ze zo moe dat ze op zoek ging naar een bedje om in te slapen. De eerste 6 bedjes waren of te kort of te lang. Maar pas in het 7e bedje kon ze heerlijk slapen en dus viel ze als een blok in slaap. Toen de nacht viel, kwamen de bewoners van het huisje thuis. Het waren 7 dwergen die in de bergen werkten. Ze hakten erts en zochten goud in donkere mijngangen. Met hun lantaarns in de hand betraden ze het huisje en ze merkten direct op dat er iets niet klopte. De stoelen stonden net ietsje anders en er miste hier en daar wat eten. Eerst keken ze om zich heen en vroegen ze elkaar: wie heeft er op mijn stoeltje gezeten? Wie heeft er van mijn bordje gegeten? Wie heeft er met mijn mesje gesneden? En wie heeft er uit mijn bekertje gedronken? Totdat ze uiteindelijk het bedje in de hoek zagen. Ze brachten hun lantaarns dichterbij en zagen daar een meisje liggen met ravenzwarte haren en een huid zo wit als sneeuw. Ze staarden haar vol verbazing aan en fluisterden: wat een mooi kind. Omdat ze haar niet wilden wekken, lieten ze haar doorslapen. De 7e dwerg deelde die nacht het bed met zijn makkers. Elk uur sliep hij bij een ander, zodat Sneeuwwitje rustig kon blijven liggen. De volgende ochtend, toen de zonnestralen door het raam naar binnen vielen, werd Sneeuwwitje wakker. Ze zag 7 kleine mannetjes rondom haar bed staan en ze schrok. Toch hadden ze zo'n vriendelijke uitstraling dat haar angst snel wegzakte. De dwergen vroegen wie ze was en hoe ze in hun huis terecht was gekomen. Sneeuwwitje vertelde hun haar verhaal over haar wrede stiefmoeder, de jager die haar leven had gespaard en hoe ze het bos in was gevlucht. De dwergen waren geraakt door haar verhaal en ze stelden haar voor om te blijven. Als jij voor ons kookt, voor ons wast, naait en breidt, dan mag je bij ons wonen. Dan ben je veilig en zullen wij voor je zorgen. Nou, en dat wilde Sneeuwwitje heel erg graag. Ze had tenslotte nergens anders meer een huis. En vanaf die dag deed Sneeuwwitje het huishouden. Ze zorgde dat 's ochtends hun ontbijtje klaar stond, zwaaide de dwergen uit als ze de bergen in gingen om te werken en verwelkomde hen met een lekker maal als ze 's avonds moe weer thuis kwamen. De dwergen waren dol op haar en vroegen haar steeds: wees op je hoede, want je stiefmoeder komt er vast nog wel eens achter dat je leeft. Laat niemand binnen als wij weg zijn. Intussen leefde de koningin nog steeds in de veronderstelling dat Sneeuwwitje dood was. Ze ging zoals altijd met een zelfverzekerde glimlach voor haar spiegel staan en ze vroeg: spiegeltje, spiegeltje aan de wand,
wie is de mooiste van het land? Maar de spiegel antwoordde: O koningin, heel mooi bent u, maar Sneeuwwitje over de bergen, bij de 7 dwergen, is 1000-maal mooier nu. En de koningin schrok zo hevig dat ze haar eigen spiegelbeeld haast niet meer kon aanzien. Dus Sneeuwwitje was toch nog in leven. Ze zinde op wraak en sloot zich op in haar meest geheime kamer. En daar gebruikte ze haar toverkrachten om een boosaardig plan te smeden. Ze vermomde zich als een oude koopvrouw, grimeerde haar gezicht met rimpels en trok armoedige kleren aan. Niemand die haar nog zou herkennen. En in deze gedaante ging ze op weg, over de 7 bergen, helemaal naar het huisje van de dwergen. Ze klopte aan en ze riep: te koop, te koop, mooie riemen en gespen. Sneeuwwitje stak haar hoofd uit het raam en zei: ik mag niemand binnenlaten. Mijn vrienden hebben me dat verboden. Maar de oude vrouw stelde haar gerust: ach kind, ik ben maar een eenvoudige koopvrouw. Kijk eens wat voor prachtige riem ik voor je heb. Helemaal van zijde linten gevlochten. Sneeuwwitje zag de mooie band en kon de verleiding eigenlijk niet weerstaan. Ze dacht: ze lijkt zo onschuldig. Wat kan er misgaan? En ze opende de deur. Binnen vroeg de oude vrouw of ze de riem mocht passen om Sneeuwwitjes middel. En nauwelijks had ze het lint vastgemaakt of ze trok het zo strak aan dat Sneeuwwitje geen adem meer kon halen en van de pijn tegen de grond viel. Haar gezicht werd bleek en haar ogen vielen dicht. De stiefmoeder lachte gemeen en riep: nu ben je de mooiste geweest! En daarna vertrok ze in grote haast. Gelukkig kwamen de dwergen die avond op tijd thuis. Ze schrokken enorm toen ze Sneeuwwitje op de grond zagen liggen, alsof ze dood was. Direct zagen ze dat de riem te strak zat. Ze knipte het koord door en Sneeuwwitje hapte naar adem. Langzaam begon ze weer te bewegen. En toen ze haar ogen opende, begon ze zacht te huilen. Ze vertelde wat er was gebeurd. En de dwergen troostten haar en drongen er nog eens op aan dat ze niemand mocht binnenlaten. Ondertussen stond de koningin weer voor de spiegel. En ze vroeg: spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste van het land? En opnieuw sprak de spiegel: O koningin, heel mooi bent u, maar Sneeuwwitje over de bergen, bij de 7 dwergen, is 1000-maal mooier nu. Woedend riep de koningin: dit keer laat ik niets aan het toeval over. En ze ging naar haar geheime vertrek en maakte met behulp van magie een giftige kam. De tanden van de kam waren bedekt met sterk gif. Daarna vermomde ze zich weer als een oude vrouw, ditmaal nog onherkenbaarder. Ze nam haar mand met koopwaar en zocht opnieuw het huisje van de dwergen op. Ze klopte aan en riep met een schorre stem: kom en kijk, ik heb prachtige kammen te koop. Sneeuwwitje riep vanuit het raam: ik mag niemand binnenlaten. Maar de oude vrouw wuifde met een mooie glimmende kam door de lucht. Kijk toch eens hoe mooi hij is. Zo'n fijne kam heeft niemand in het hele land. Ik zal hem je voor een lage prijs geven. Echt waar. Sneeuwwitje, die niets vermoedend was en ditmaal toch weer nieuwsgierig, deed de deur op een kier open. Ik blijf wel bij de deur staan, dacht ze. Dan kan er niks gebeuren. De oude vrouw glimlachte vriendelijk en zei: kom, laat me hem even in je haar zetten. Dan zie je hoe mooi het staat. Sneeuwwitje draaide zich half om en voelde hoe de kam voorzichtig over haar haren gleed. En plotseling stak er een stekende pijn door haar hoofd. Het vergif drong via de kam naar binnen. Sneeuwwitje zakte in elkaar en verloor opnieuw haar bewustzijn. 'S Avonds kwamen de dwergen thuis en ze vonden Sneeuwwitje op de vloer. Ze wisten dat het de stiefmoeder geweest moest zijn. Ze zochten meteen in haar haar en ontdekten de kam met de giftige punten. En zodra ze de kam eruit haalde, ademde Sneeuwwitje langzaam weer in en opende ze haar ogen. Ze snakte naar lucht, maar gelukkig was ze in leven. De dwergen drukten haar op het hart nog voorzichtiger te zijn. De boze koningin doet alles om jou te vernietigen. Sluit de deur en laat niemand binnen. Maar ook nu ging de koningin onvermoeibaar terug naar haar spiegel. Spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste van het land? En zoals voorheen antwoordde de spiegel: O koningin,
Heel mooi bent u, maar Sneeuwwitje over de bergen bij de 7 dwergen is 1000 maal mooier nu. De koningin schreeuwde het uit van woede. Ik zal niet rusten voordat ze dood is. En deze keer sloot ze zich op in haar meest verborgen kamer en maakte ze een appel klaar met een dodelijk gif. Ze deed haar uiterste best om deze appel er verrukkelijk uit te laten zien. De ene helft had een fris groene tint en de andere helft een diep rode glans. Ze sprak een spreuk uit, zodat alleen de rode kant vergiftigd was. Daarna vermomde ze zich voor de 3e keer, maar nu als een eenvoudige boerin met een mand vol appels. Zo trok ze erop uit, richting het huisje in het bos. Ze klopte aan bij Sneeuwwitje, die uit het raam keek en zei: ik mag echt niemand binnenlaten. De dwergen hebben het me verboden. De oude vrouw lachte vriendelijk en hield de appel omhoog. Maar kind, je hoeft me niet binnen te laten. Ik heb heerlijke appels te koop. Echt de mooiste van het land. Knapperig en sappig. Sneeuwwitje had trek, maar herinnerde zich de waarschuwingen. Ik mag echt niks van u aannemen. Ben je misschien bang dat ik je vergiftig? Vroeg de vrouw schijnheilig. Goed, dan snijd ik de appel door midden. Ik eet de groene helft en jij de rode. Dan zie je dat ik eerlijk ben. De koningin nam een grote hap uit de groene helft. En Sneeuwwitje zag dat er niets met haar gebeurde en kreeg vertrouwen. De rode helft zag er zo aanlokkelijk uit. Ze pakte die aan en zette haar tanden erin. Nog voor ze goed en wel kon kauwen, werd ze lijkbleek en viel ze op de grond. De appel rolde uit haar hand. De stiefmoeder lachte venijnig. Wit als sneeuw, rood als bloed en zwart als ebbenhout. Maar nu ben jij er niet meer. Ze verliet het huisje en keerde terug naar het paleis. Toen ze daar haar spiegel raadpleegde, kreeg ze eindelijk het lang verwachte antwoord. De koningin is de mooiste van het land. Toen de 7 dwergen die avond thuis kwamen, zagen ze Sneeuwwitje bewegingsloos op de grond liggen. Ze leek niet meer te ademen en ze voelde ijskoud aan. Sneeuwwitje was dood. Er was geen enkel teken van leven. De dwergen treurden intens. 3 dagen lang zaten ze rond haar neer en huilden ze bittere tranen om het lieve meisje dat hun huis zoveel vreugde had gebracht. Daarna wilden ze haar begraven, maar ze zagen dat haar wangen nog steeds zacht en roze waren, alsof ze slecht sliep. Ze besloten haar niet in de donkere aarde te leggen. Ze lieten een doorzichtige kist van glas maken, legden Sneeuwwitje erin en schreven haar naam in sierlijke gouden letters op de kist, met daarbij dat ze een koningsdochter was. Ze zetten de kist op een heuvel buiten het huisje. Om de beurten hielden de dwergen de wacht bij de kist, want ze konden het niet over hun hart verkrijgen haar helemaal alleen te laten. Vogels uit het bos kwamen haar groeten. Een uil, een raaf en zelfs een klein wit duifje. Zo bleef Sneeuwwitje daar heel lang liggen, zonder dat haar lichaam verging. Ze zag eruit alsof ze elk moment kon ontwaken. Op een dag kwam er een prins door het bos gereden. Hij was op reis en zocht een plek om te overnachten. Van verre zag hij iets glinsteren op een heuvel. Nieuwsgierig kwam hij dichterbij en ontdekte daar de glazen kist. Zijn adem stokte in zijn keel toen hij de schoonheid van het meisje zag liggen achter het glas. Hij las de gouden letters op de kist. Dit is Sneeuwwitje, de dochter van de koning. De prins kon zijn ogen niet van haar afhouden. Hij kreeg een diep medelijden, maar ook een onverklaarbare liefde voor het meisje. Het was alsof hij haar al jaren kende. De 7 dwergen kwamen aangesneld. De prins zei tegen hen: alstublieft, geef me deze kist. Ik zal er alles voor geven wat jullie maar willen. Ik kan niet langer leven zonder haar schoonheid te aanschouwen. Maar de dwergen antwoordden: we willen haar niet verkopen. Ook niet voor al het goud ter wereld. Toch zagen de dwergen hoe groot de liefde van de prins was. Ze kregen met hem te doen en besloten hem de kist ten geschenke te geven, in de hoop dat hij Sneeuwwitje de eer zou bewijzen die ze verdiende. De prins was zielsgelukkig. Hij liet zijn dienaren de kist optillen en wegdragen. Terwijl ze door het bos liepen, struikelde een van de dienaren over een uitstekende boomwortel. Door de harde schok schoot het stukje vergiftigde appel dat in Sneeuwwitjes keel zat ineens los. Ze hoestte even, ademde scherp in en opende toen haar ogen. Langzaam ging ze rechtop zitten in de glazen kist.
Verward keek ze om zich heen en ze zei met zachte stem: waar ben ik? Wat is er gebeurd? De prins, dolblij, vertelde haar wat er was voorgevallen. Hij zei: ik heb je liever dan wie dan ook ter wereld. Kom met me mee naar het paleis van mijn vader en word mijn vrouw. Sneeuwwitje, die geen thuis meer had, voelde een grote dankbaarheid en begon op te fleuren. Ze zei vol overtuiging: ja, ik wil met je meegaan. En zo gebeurde het. De prins liet een plechtige koets komen en voerde Sneeuwwitje weg. De 7 dwergen zwaaiden haar uit met tranen van blijdschap, want ze waren dankbaar dat ze toch nog in leven was en een goed leven tegemoet ging. Toen de bruiloft van de prinses Sneeuwwitje werd aangekondigd, kwam het nieuws ook bij de boze koningin. Ze had geen idee dat het om haar eigen stiefdochter ging. Opgetogen trok ze haar mooiste kleren aan en vroeg ze aan de spiegel: spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste van het land? En de spiegel gaf haar het antwoord dat ze niet wilde horen. O koningin, heel mooi bent u, maar de jonge koningin is 1000-maal mooier nu. Woedend en bang tegelijk schreeuwde ze het uit. Toch kon ze het niet laten om naar de bruiloft te gaan, gedreven door haar trots en door haar nieuwsgierigheid. Ze wilde wel eens zien wie die nieuwe jonge vrouw was, die nog mooier zou zijn dan zij. Bij aankomst in de feestzaal herkende ze Sneeuwwitje meteen en ze verstijfde van angst. De aanwezigen herkenden op hun beurt de boze stiefmoeder en wisten van haar wandaden. Ze werd gestraft voor alle kwaad dat ze had aangericht. Men zette voor haar ijzeren muilen op het vuur, zodat ze gloeiend heet werden. Ze moest die schoenen aantrekken en dansen tot ze dood ter aarde viel. En zo kwam er een einde aan haar ijdelheid en aan haar boze plannen. In het paleis werd daarna een uitbundig huwelijksfeest gevierd voor Sneeuwwitje en de prins. En iedereen die hen lief had, vierde mee. Sneeuwwitje en haar prins leefden nog lang en gelukkig. En dat was het sprookje van Sneeuwwitje. Wat vond je van het verhaal? Laat het ons vooral even weten. En tot de volgende keer.